Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint-Gerlach. Vooral voor mensen die letterlijk en figuurlijk in de spotlight staan, is uiterlijk natuurlijk meer dan gemiddeld belangrijk. Deze mensen doen regelmatig een beroep op het Hair Science Instituut. Niels bijvoorbeeld. Vanaf zijn 18e begon hij kaal te worden. Maar begon intussen ook aan een carrière als fotomodel. Dat ging natuurlijk mis. Dus hij kwam bij het Hair Science Instituut terecht en die hebben een perfecte oplossing voor hem. Omdat ze echt kunnen werken aan het vermeerderen van je haar. Het teruggeven van een volwaardige haardos. En het voordeel is ook dat je vrij snel na de behandeling alweer aan het werk kunt. En Niels is niet de enige bekende Nederlander die bij het Hair Science Instituut met succes een behandeling heeft ondergaan. Niels van den Berg is student en fotomodel. Op jonge leeftijd begon hij al kaal te worden. Daardoor zag men hem tijdens castings niet meer staan. Dat kostte hem veel werk. Niels, je bent parttime model, je poseert. Daar past kaalheid niet heel goed bij. Nee, zeker niet. Vertel eens, wat voor werk doe je? Nou ja, vanaf mijn 16e ben ik gescout en toen ben ik eigenlijk tot nu parttime aan het werk geweest als model. En ja, daardoor ben ik er ook achter gekomen dat ik kalend ben geworden. Hoe ging dat? Ik moest op mijn 18e ongeveer naar mijn modellenbureau toe om een knipbeurt te krijgen. En toen constateerde de kapper dat ik uitdunnend haar dus op mijn hoofd had. Had je zelf nog niet gezien? Nee. En al mijn boekers en het hele bureau die stond erbij. En vanaf dat moment was het ook een soort ding voor hun van... over 2 jaar hebben we niks meer aan deze jongen, bij wijze van spreken. En nou ja, zo voelde dat voor mij. En die kapper vertelde ook van als je er niks aan doet, ben je over 3 jaar kaal, als ik het zo zie. Dat is heel jong, hè, vanaf je 18e. Ja. Jij werd er ongelukkig van. Ja. Heel ongelukkig. Ja, onzeker. Mijn karakter veranderde gewoon binnen de groep, merkte ik zelf. Ik was gewoon minder... Want je bent een gangmaker, op een feestje sta jij vooraan en, ja, en het was afgelopen. Ja, nou ja, afgelopen. Ik deed het nog wel, maar ik was gewoon wel constant in mijn achterhoofd een stemmetje van... ze kijken naar je haar, ze kijken naar je haar. Ja, en af en toe op je feestje kom je iemand tegen en dan roept iemand... wow, je bent echt kaal geworden. Die gewoon geen idee heeft dat jij daar zo mee zit, weet je wel. Dat, ja, mensen die het zelf niet ondergaan, die hebben gewoon... die snappen dat hele gedoe eromheen niet. Dat je er echt onzeker van wordt. Ik werd op castings geroepen en dan moet je een kunstje doen of weet ik veel wat. En dan vragen ze altijd even of je je haar omhoog wil doen om je haarlijn te laten zien. Bij mij dan. Omdat ze het gewoon, weet je wel, zij zijn daar getraind. En dan deed ik het en dan was het oké. Next. Ja. We blikken terug op de behandeling van Niels bij de kliniek van Hair Science Institute in Amsterdam. Goedemorgen. Welkom. Ben je er klaar voor? Ja, zeker. Oké. Spannend? Weet je wel, gemengd. Ja. Ja. Een beetje onzeker, maar ook ja, spanning en dat het eindelijk nu gaat gebeuren. Dus ja? Kijk je er wel naar uit? Ja? Zeker. Oké. Eerst wordt de huidige haarlijn nog even vastgelegd. Nou, dan gaan we het scheren. Alles kort, alles eraf, hè? Het spannendste gedeelte, denk ik, hè? Point of no return. Ja, inderdaad. Daar gaan we. Voor het goede doel, hè? Daar gaat hij dan. Niels laat zijn haar eerst kort scheren. Dat hoeft niet per se, maar zo kunnen de artsen de grafts makkelijker oogsten en verloopt de behandeling wat sneller. Wow. Een stukje korter. Ja. Wow. Het lijkt wel... Het is wel heel tough, hè? Ja. Even kin op de borst doen. Ja, helemaal goed. Na het scheren wordt de huidige haarlijn voor een tweede keer vastgelegd. Daarna wordt Niels plaatselijk verdoofd en kan het oogsten van de grafts echt beginnen. Nou, de verdoving die zal meteen gaan werken. En dat houdt een paar uur aan.
Zo Niels. Hoi. Dat is goed gegaan, hè? Ja, 2001. Ja. Goed man, gefeliciteerd met je nieuwe bos haar. Nee, daar gaan we voor zorgen. Ja, meer dan de helft meer. Ja, super. Ja, echt. Je weet wat er nu tijd voor is? Het spannendste stuk van de dag. We gaan de haarlijn tekenen. Wat je ziet is dat de inhammen die zijn echt wel wat kaler aan het worden. En die hoeft ook niet helemaal symmetrisch te zijn. Ik hoor graag van jou wat jij ervan denkt. Dus dit is het moment om commentaar te leveren. Dus feel free. Hou zelf maar even de spiegel vast. Kijk maar even heel goed naar de vorm van de haarlijn. Wat je dus eigenlijk moet zien is dat je dit hele gebied gaat behandelen. Ja, want daar zie je dus dat er kleine kale plekjes vallen. Maar de eigenlijke haarlijn zal zo'n kartelrandje worden. Ja. Dat het heel natuurlijk is. Geen Barbie. Precies, dat het geen streep wordt. Het moet er gewoon uitzien alsof je niet bent behandeld. Is dit in grote lijnen wat je in gedachten had? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat voor mij de dichtheid belangrijker is dan dat de haarlijn heel erg naar voren zit. Ja. Ik denk dat dit heel goed bij je staat. Ja. Het is een moeilijke beslissing. Ja. Zo ga je de rest van je leven verder, hè? Ja. Ondertussen praat Charles bij Hair Science Institute met de man achter deze techniek, Dr. Anders Koen Go. Nog even een speciale groep van jullie cliënten, want jullie noemen ze geen patiënten, maar cliënten. Dat zijn mensen die heel erg in de spotlight staan. Mensen uit het entertainment, televisie, de filmwereld. Ja. Kun je een paar namen noemen? Nou ja, Gerrit Joling is het meest bekende natuurlijk hier in Nederland. Maar je hebt Wesley Snijder, je hebt andere, Frans Bauer. Je hebt dan ook veel lokale en heel veel mensen die niet eigenlijk in de schijnwerpers willen staan. En niet willen dat mensen weten dat ze behandeld zijn. Ook mensen uit Hollywood. Mensen uit Bollywood komen speciaal naar ons toe. Bollywood, Indiase filmindustrie. Ja, de filmindustrie is in India is groter dan de Hollywood. Ja, dus veel kalende acteurs. Ja, precies. Ja, dat is mooi. Ja. Maar jullie methode is daar geschikt voor, hè? Want die mensen kunnen vrij snel, die worden geholpen hier, behandeld. Jullie zeggen niet opereren, jullie zeggen behandelen. En vrij snel daarna kunnen ze gewoon weer letterlijk in de spotlight voor de camera. Klopt. De behandeling zelf duurt 1 dag. Het is vrij lang. Maar de volgende dag zie je er al bijna helemaal niks meer van. Dus sommige Hollywoodsterren doen sightseeing Europe in 2 weken. En dan komen ze de eerste dag bij ons. En dan na 2 weken zie je er helemaal niks meer van. Gaan ze terug. Zelfs de kapper ziet het niet. Die merkt alleen dat er meer haren zit. En maar die hechten geen waarde aan. Omdat de achterzijde natuurlijk ook helemaal geen littekens zichtbaar zijn. Terug naar Niels in Amsterdam. Nu gaan we verder. We gaan allemaal minuscule kleine gaatjes maken van 1/2 millimeter doorsnede. We hebben dus straks al het gebied helemaal afgetekend. Dus daar blijf ik binnen. Het is allemaal goed verdoofd, dus je voelt helemaal niks. Zo doen we dus eerst de haarlijn. Ja, we hebben heel veel grafts. Wow. Dus die gaan we nu lekker dicht bij elkaar zetten. Dus wat ik nu doe, dat bepaalt eigenlijk hoe je eruit gaat zien. Dus ik bepaal de richting van de haren, dus hoe ze gaan groeien. Terwijl arts Freek de gaatjes maakt, kijkt Niels rustig naar een film. Wanneer het maken van de gaatjes voltooid is, kunnen hierin de grafts 1 voor 1 nauwkeurig geplaatst worden. Zo Niels, het is klaar. Het is geweldig. Ben je er ook klaar mee? Helemaal. Nee. Het viel heel erg mee. Maar ik ben iemand die niet echt heel geduldig is, dus... Dan heb je het goed gedaan, want het was een lange zit hè, voor 2000 grafts. Zeker. Ja, Maar helemaal waard natuurlijk. dat is je nieuwe haarlijn. Eigenlijk. Ja. Het is niet eens zo bloederig. Nee. Nou, te gek toch? Netjes toch? Ja. 2000 grafts erbij, dus dat worden tussen de 5.000 en 6.000 haren erbij aan de voorkant. Dus dat wordt heel mooi. Ja. Voor de break zagen we Niels, die problemen ondervindt door zijn dunner wordende haar.
Gerard Joling heeft dezelfde behandeling gehad en heeft sindsdien weer een volle haardos. Was het ook zo dat je je persoonlijk dat je er last van had? Dat je denkt van, ja, ik zie er gewoon minder goed uit. Of ik word sneller oud. Even los van je artiesten bestaan, zeg maar. Nou, het was toen nog wel te camoufleren, makkelijk, zeg maar. Maar ik vond het wel heel vervelend. Ik dacht er vaak over na. Gadverdarrie, ik wil dat helemaal niet. Want je bent ook wel op uiterlijk natuurlijk. Tuurlijk, best wel. Ik ben best ijdel. En ik had een kop met haar vroeger. Dat was niet normaal. Dat moest altijd uitgedund worden. Beef, ik hoefde alleen maar mijn handzoden doen en dan viel het helemaal zo in lagen. Nou, die tijd is goed geweest. Maar ik denk, we moeten toch redden wat er te redden valt. En dat is goed gelukt. Ja. De grap is dat mijn management mee was. En die zei, nou, we moeten het doen en eigenlijk ook heel snel. Dus niet te lang over nadenken. Normaal moet je toch altijd inschrijven. Even nadenken, doe ik het wel, doe ik het niet. Je bespreekt het thuis of met wie dan ook. En dat ging eigenlijk heel vlotjes. Dus het is best een lange lig. Want je ligt eerst natuurlijk op je buik. Weggehaald, omdat natuurlijk al die dingetjes weggehaald moeten worden. En dan later weer erin. Maar waren enorme aardige mensen. Vond ik ook al zo prettig dat iedereen zo vriendelijk was. En tussendoor, als je naar het toilet wil, prima. Wil je een broodje, prima. Wil je een kopje koffie, prima. En zoom, verder. En er zijn natuurlijk enorme, nou, om het zo maar te zeggen, de hulpkrachten die er enorm snel in zijn. En daar zit ook wel verschil tussen. Plus onze eigen dokter Koen natuurlijk, hè, die dan... Koengo. Ja, die het natuurlijk fantastisch doet. Dus nee, ik heb geen pijn gehad. Ik moet geen pijn meer hebben. Wat jullie doen, doen jullie maar. Maar nou, ik heb niet eens de verdovingsprikken gevoeld. Maar wat bij jou opvalt, Gerard, jij bent er altijd ontzettend open over geweest. Over je kaalheid en over de behandeling die je hebt ondergaan om het weg te werken. Ik ging gelijk de volgende dag naar de première met Hans Klok, kan ik me herinneren. Ja, want ik moet er ook vanaf. Ik denk niet dat ze wat is er gebeurd of wat heeft hij. Ik dacht er vanaf. En dat was prima, iedereen vond het prachtig. En plus dat iedereen, gek genoeg, vond iedereen het nog heel leukste dat ik kaal was ook. Dat vond ik zelf natuurlijk iets minder. Dat was niet de bedoeling. Dat was niet de bedoeling. Maar in ieder geval, nee, ik heb niet een minuut spijt gehad. Ik heb het daarna nog een keer gedaan. Ik denk dat ook dat het gewoon fijn is dat je ook van tevoren goed ingelicht wordt. Dat je weet wat er kan gebeuren. Nou, er kan eigenlijk bijna niets gebeuren. En voor de rest ga je gewoon lekker liggen. En je moet er natuurlijk wel een paar uurtjes lekker voor uittrekken. Want je bent wel een uurtje of 10, zeg maar, onder zeil. Dus niet dat je onder een narcose gaat, maar wel met plaatselijke verdoving. Ben je gewoon bezig. Ja, ik heb het er graag voor over gehad. En er is een muziekje, er is televisie. Je kunt films kijken, geloof ik, hè? Dus het is eigenlijk allemaal luxe allemaal. Maar mensen die denken van, ik zou zoiets willen overwegen, zeg jij volmondig, zonder reserve? Boem, gewoon doen, ja. Nee, ik heb dat 3 keer ondergaan, dus ik weet precies waar ik over praat. Ik kan me ook voorstellen dat mensen die naar dit programma nu kijken, denken van, ja, die Joling heeft makkelijk praten, die verdient veel geld. Het kost tussen de 5.000 en 8.000 euro. Die heb ik niet en hij wel. Ja, dat zeg je dan? Absoluut waar. Ja, dan zou ik zeggen, ga ik hier niet op vakantie en ga dat gewoon doen. Er zijn natuurlijk best wel mannen waar het echt een psychisch probleem is of wordt. Je kaalheid. En dat scheelt natuurlijk ook nog wel, ben je 18 of 19 of ben je eind 40, begin 50. Wel een verschil. En vaak kan de dokter toch wel zelf bekijken wat de reden is dat mensen heel vroeg kaal worden. Het kan genetisch bepaald zijn, dat kan komen door een medicatie. Het kan misschien wel een ziekte zijn, die slijmer, dat weet je ook niet. En ik vind het een machtige behandeling. Ik ben er heel blij mee. En je ziet er nog steeds fantastisch uit. Kijk, dat is nou toch eens even mooi. Dat is te horen van een knappe volwassen man. Gerard is erg open over zijn behandelingen. Maar nu steeds meer sterren voor de methode van Hair Science Institute kiezen, staat deze techniek centraal. Die medisch-ethische markt is allesbehalve ethisch. Je hebt klinieken die jatten technieken van andere bedrijven. Die kopiëren technieken van andere bedrijven. Dat weten we. Als je succesvol bent, dan word je niet meer bestreden. Dat hebben we in het begin ook gehad. Dat onze techniek werd ontkend door anderen. Dat hebben we glansrijk natuurlijk kunnen pareren, glansrijk overwonnen. Maar nu is het zo dat je gaat meeliften op je succes. Wij transplanteren haarstamcellen. En we werken daarmee aan haarvermeerdering. Dus onze techniek met stamcellen, die leidt tot meer haargroei. Nou, wat je nu ziet in de media heel vaak, is dat concurrerende klinieken, en met name in Nederland, gaan zeggen: ja, maar wij transplanteren ook haarstamcellen. Dat is logisch. In ieder follikel zitten haarstamcellen. Als je hele haar eruit haalt met het haarzakje, dan zitten stamcellen erin. Exact. Dus als ik een stripmethode toepas, dat is een methode waarbij je dus een reephuid met haar uitsnijdt en later gaat versnijden en dat gaat implanteren, ja, dan transplanteer ik ook haarstamcellen.
maar dat leidt niet tot haarvermeerdering, want die haren ben je hier kwijt. Wat je hier terugzet, ben je hier kwijt. Dus dat is puur haar herverdelen. Onze techniek, veel fijner, die slechts een helft van een haarwortelzakje transplanteert met stamcellen, leidt tot haarvermeerdering. De methode zorgt dus voor haarvermeerdering. Dat is wat deze haarstamceltransplantatie zo uniek maakt. Nee, kijk, als je een site aanklikt, en dat vind ik eigenlijk een hele kwalijke zaak, dan doen ze heel vaak vermoeden dat ik daar dan ook geholpen ben. Hè? Dat gaat over verschillende concurrenten. En dat vind ik dan wel eens een beetje jammer. Dus dan zeg ik gelijk, nee, ik ben daar geholpen bij het Hair Science Institute. En dat zit in Maastricht en dat zit in Amsterdam in het WTC. En vraag naar die arts en die dokter en die begeleiders. En die kunnen jou gewoon verder helpen. Hoe die vermeerdering precies in zijn werk gaat, vertelt degene die de techniek ontwikkeld heeft. Namelijk Dr. Anders Koen Go. Vroeger dacht men dat die stamcellen hierin zaten, maar die zitten daar niet. Die zitten aan de zijkant van het haarwortelzakje. Nou, en het tweede wat we hadden gevonden is dat je niet het hele haarwortelzakje nodig had om haargroei te bewerkstelligen. Dus wat doen wij nou? Wij pakken dan een klein deel van het haarwortelzakje weg. Dat stoppen we dan in een soort fertilizer, een boost. Een broedmachine eigenlijk. Ja, zo'n soort pokon. Hè? In Nederland noemen we dat pokon. En dat wordt er elders weer teruggeplaatst. Dat groeit weer door tot nieuw haar. Je kan je voorstellen dat datgene wat achterblijft ook weer een haar gaat produceren. Dus je maakt eigenlijk van 1 haar 2 haren. Van 2 haren 4 haren. Van 3 haren 6 haren. Dus eigenlijk het stekken van het haar. Naast Gerard Joling zijn er meer bekende Nederlanders die na hun behandeling bij Hair Science Institute gewoon weer met een volle haardos in de schijnwerper staan. Wat mij het meest overtuigd heeft eigenlijk was dat ze me lieten zien die haarstamceltransplantatie. Dat ze dus eigenlijk als het ware een klein stukje uit die wortel halen, achter in je hoofd, en dat ze dus dan dat voortransporteren. En dat vond ik zo mooi. Ik denk bij mezelf, dit is nou de garantie dat achter blijft groeien en dat voor gewoon een nieuwe bos haar komt. Ja, en dat was het eigenlijk. Dat was gewoon de unique selling point voor mij om gelijk te zeggen, erin. Psychologisch heeft het echt een hele groot effect. Absoluut. Het is, je voelt je jonger, frisser, fruitiger. Ja, hoe kan ik het uitleggen? Bij mij heeft het heel veel gedaan. Ik sta positiever in het leven. En mensen kunnen wel denken, ja, om je haar. Ja, om mijn haar, ja. Ik bedoel, iedereen heeft wel iets, als je in de spiegel kijkt, dat hij zijn neus te groot vindt. Of dat ze een moedervlek hebben, of wat dan ook. Stel je toch voor dat die moedervlek morgen weg is. Of die neus is opeens heel erg mooi. Nou, dat had ik met mijn haar. Ik wilde graag haar. En ja, mensen zitten nu misschien te kijken, van je bent nog steeds kaal. Maar ik heb gewoon echt een hele mooie haarlijn nu. En ik voel ook gewoon iets. En als ik 3-4 dagen bijvoorbeeld gewoon mijn haar laat staan, heb ik gewoon echt haar. Weet je, dat is een heel fijn gevoel. Mooi, hè? Ongelooflijk. Dientje is heel blij. Ja. In het begin van de aflevering zagen we hoe fotomodel Niels van zijn haarproblemen werd afgeholpen. Zijn eerste behandeling heeft inmiddels 3 maanden geleden plaatsgevonden. Vandaag is hij bij Hair Science Institute in het WTC in Amsterdam voor de nakontrole. Opnieuw wordt zijn donorgebied en zijn haarlijn vastgelegd op de foto. Ben je weer trots op jezelf als je in de spiegel kijkt? Ja. Heel zelfverzekerd. En dat was anders. Vertel eens. Vroeger keek ik op deze manier in de spiegel. Om te kijken hoe het zat met de inname. En nu lach ik alleen maar. Mag je iets naar links kijken? Ja, goed. Mag je nog even de andere kant op kijken? Nou, de foto's staan erop, dus gaan we naar de arts toe. Goed. Tijdens de nakontrole worden ervaringen besproken en het donorgebied gecontroleerd. Ja, het donorgebied ziet er wel goed uit. Er is geen vermindering in de dichtheid of zo. Ook geen kale plekjes ertussen. Het haar groeit terug, hè? Ja. Okay. Ja, dat is de goed. Wat mij zo opvalt aan jouw haar, als je bovenop kijkt, ik zie het onderscheid niet tussen jouw voormalige kale plek waar nieuw haar is gezet en je haar wat er al zat. Ja, het ziet allemaal heel natuurlijk uit. Ja. Vrienden en familie zien het ook niet. Inmiddels verschijnt Niels weer met een volle haardos en met veel zelfvertrouwen op castings en fotoshoots. Ja. Je bent terechtgekomen bij het Hair Science Instituut. Ja. Er zijn een hoop aanbieders van dit soort diensten. Hè? Nieuw haar, volle haardos. Het Hair Science Instituut is niet de enige. Waarom kwam jij hier terecht?
Het was 10 minuten fietsen van mijn huis. Kijk, in Amsterdam. Makkelijk. Ze hebben natuurlijk die techniek waarbij je het donorgebied teruggroeit. En dat is natuurlijk heel fijn, dat je eigenlijk eindeloos door kan blijven gaan. Het zijn allemaal gediplomeerde artsen, dat is vooral... Bij het Hair Science Institute? Ja, de anderen hebben allemaal vage haararts, noemen ze zichzelf dan. Maar ja, dat weet je niet, weet je wel. Die zijn dan gespecialiseerd in haartransplantaties, maar die hebben nooit iets anders geleerd of gedaan. En nu heb je de eerste behandeling ondergaan. Ben je tevreden? Ja, tot nu toe wel. Het is eigenlijk heel snel gegaan. Na een week was de roodheid weg. Je zag je wat van die prikhaartjes omhoog. Dat ziet er dan een beetje raar uit. Maar nou ja, ik ben toevallig dus meteen daarna een maand op vakantie geweest. En met de zon en de zee en bruin worden. Ja. Hey, en waar je in het begin over sprak, over de onzekerheid waar je mee te maken had. Dat je alsmaar dacht van iedereen kijkt naar elkaar de kop. Ja. Die onzekerheid is nu weg. Nu compleet weg. Ja, het is een soort meer gebeurd dan afgevinkt dingetje in mijn hoofd. Wow. Het is gewoon taken care of, klaar. Ja. Amerikanen noemen zoiets een life changer, of is dat overdreven? Nee, het is wel een life changer. Ik denk het wel. Maar misschien ja, voor de een groter dan de ander. Maar ik denk wel dat het zeker je hele gemoedstoestand verandert. En dat als je lacht, dan lacht de hele wereld terug. Kijk zo. En dat werkt. Ja. En een beetje draaien over je schouders. Als je zo naar Gerard Joling kijkt, die bracht een paar jaar geleden een album uit. Het heette Gewoon Gerard. Moest ik aan denken. Nu hij zijn haar weer terug heeft, kan hij inderdaad weer echt gewoon Gerard zijn. Nou, mensen als Joling, Dean Saunders en ook het fotomodel Nieuws die we net zagen, die vinden hun weg wel naar de kliniek van het Hair Science Instituut. Maar wat nou als je gewoon bij de kapper zit en die zegt van zeg, het wordt toch een beetje dun daarbovenop. Wat doe je dan? Daarover gaan we praten in de volgende aflevering van deze serie. Aflevering gemist? Ga naar rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute en Château Sint Gerlach. Tot volgende week!